Ruim 4000 nationalisten en regionalisten uit heel Europa zijn vanmiddag door de Europese wijk in Brussel gestapt in een betoging voor meer zelfbeschikkingsrecht. Vlamingen, maar ook Catalanen, Basken, Schotten en inwoners van Zuid-Tirol. Michael van Drogenbroek. De Belgische vlag die traditioneel aan deze triomfboog hangt is vandaag weggehaald. Een vlaggenzee uit verschillende regio's in Europa neemt de plaats in. Want één ding hebben al deze regionalisten gemeen. Ze willen niet tot het land behoren waar ze nu deel van uitmaken. Südtirol ist eine österreichische Minderheit in Italien und wir fordern das Selbstbestimmungsrecht, dass unser Volk entscheiden kann, wo wir hinwollen. In Schotland is er dit najaar een referendum over onafhankelijkheid. En ook Catalonië wil zo'n referendum organiseren. The only thing we want is to be able to express that we want to be independent. We want to make a referendum, but they don't allow us to do it. And that is why we are here today. Europa moet dat recht op onafhankelijkheid toekennen, vindt de Vlaamse volksbeweging die de optocht organiseert. De bedoeling is dat een aantal volkeren in Europa vragen om zelfbeschikkingsrecht. Dat is eigenlijk een internationaal mensenrecht en wij hopen dat Europa ons kansen biedt en dat wij op een gegeven moment een eigen staat zouden kunnen vormen binnen het Europa van morgen. We vragen ook een aanpassing aan de Europese grondwet om uit een bepaald staatsverband te kunnen treden, zoals de Schotten willen, de Catalanen willen en ook de Vlamingen willen. Naast Vlaams Belang is ook N-VA hier met een grote delegatie voor een optocht die dus heel expliciet oproept tot onafhankelijkheid. Het is een manifestatie voor zelfbeschikking voor de volkeren, de Europese volkeren. En ieder volk vult dat gelijk ze willen. De Catalanen en de Schotten kiezen resoluut voor onafhankelijkheid. In Vlaanderen ligt dat nog wat moeilijker. Er is geen meerderheid in Vlaanderen, dus wij willen een grote stap vooruit zetten met het confederalisme. En dat is ook zelfbeschikking voor de Vlamingen. En ik denk dat dat het thema is van deze manifestatie. Een petitie voor dat recht op zelfbeschikking is intussen ondertekend door ruim 500.000 Europeanen.